Goed, mensen, welkom allemaal. Het is 3 uur. We gaan beginnen met onze sessie. Welkom ook kijkers thuis, zal ik maar zeggen. Wij zitten hier in de Statenzaal in Maastricht bij dit webinar, Limburgs webinar Flexwonen. Deze week hebben we 3 bijeenkomsten. Vandaag 1, morgen 1 en donderdag 1. Vandaag gaat het over het allerbelangrijkste thema van dit onderwerp en dat zijn de doelgroepen van Flexwonen zelf. Daar gaan we zo meteen een aantal mensen van spreken. Morgen gaan we een sessie hebben die gaat over een van de oplossingsrichtingen voor Flexwonen, de verplaatsbare woningen. Hoe gaat dat? Wat kunnen we daarvan leren? En donderdag hebben we zo'n sessie die gaat over de locaties die voor Flexwonen geschikt zouden kunnen zijn. Ook allemaal reuze interessant, maar daar gaan we het vandaag niet over hebben. Vandaag gaat het over de doelgroepen van Flexwonen. En even wat kleine huishoudelijke mededelingen vooraf. Ik begreep dat ik u nog even moet melden dat wij deze uitzending opnemen. Dat betekent dus dat als u niet in beeld wil komen, dat u uw vragen wel kunt stellen, maar dan moet u uw camera gewoon uitzetten. Dat is de simpelste oplossing. Anders bent u wel even in beeld. En een andere wat ik nog zou moeten melden is dat u vragen kunt stellen via de vraag- en antwoordfunctie. Als het goed is ziet u die rechts in beeld. Een soort chatfunctie zeg maar, zo noemen we dat ook wel. En daar kunt u gewoon een vraag intypen. Die krijgen wij dan hier langs en dan kan ik of uw vraag gewoon namens u stellen of ik kan u het woord geven, want uw naam staat erbij en dan kan ik u even in beeld laten komen. Dan kunt u zelf de vraag stellen en met de gesprekspartners hier in gesprek gaan. Nou, dat zijn denk ik de belangrijkste dingen. We hebben een uur de tijd en in dat uur gaan we met 3 verschillende mensen praten die zelf in een situatie zitten die we zeg maar, als spoedzoeker aanmerken. Maar voordat we daaraan toekomen gaan we eerst even een gesprek hebben met Fred Bunk. Hij is van de gemeente Maastricht. En met Fred praten we over hoe je daar als gemeente ook beleidsmatig mee omgaat met dat hele vraagstuk van die spoedzoekers. Ik kan u vast verklappen dat wij in 2017 als expertisecentrum Flexwonen betrokken zijn geraakt bij de gemeente Maastricht, omdat hij toen op zoek was naar hoe komen wij nou aan hoe krijgen we nou die spoedzoekers in beeld? Hoe weten we hoeveel het er zijn? Welke doelgroepen dat nou precies zijn? Welke vraag daarachter zit? En we hebben toen samen een onderzoek uitgezet om dat in kaart te brengen. En daar heeft de gemeente Maastricht vervolgens een aantal dingen mee gedaan. En daar gaan we eens met Fred Bunk over praten. Fred, wil jij misschien eerst even voorstellen? Wat is jouw rol bij de gemeente? Wat doe jij zoal? Dank voor de uitnodiging. Fred Bunk, ik ben beleidsmedewerker wonen bij de gemeente Maastricht en hou me in die hoedanigheid eigenlijk bezig met de hele breedte van het wonenterrein en ook de huisvesting van specifieke doelgroepen. En daar hoort dus ook de doelgroep spoedzoekers, zoals wij ze dan vaak wel samenvatten, hoort daarbij. En ja, waar denk je dan over na? Eigenlijk altijd simpel gezegd, dus aan beleidsmedewerker wonen hoort na te denken over wat voor woningen heeft een stad als Maastricht nodig? Hoeveel moeten ze zijn? Waar moeten ze gebouwd worden? En natuurlijk het allerbelangrijkste, voor welke mensen moeten ze gebouwd worden? Zodat de woningvraag van nu, maar ook de woningvraag van de toekomst goed wordt bediend. En daar hoort het vraagstuk van de flex wonen hoort daar ook bij. Ja, dankjewel. Hoe kwam dat dan juist in 2017 ineens op jullie netvlies? Waarom ontstond die vraag om nou eens scherp te krijgen over welke groepen we het eigenlijk hebben en wat daarvoor nodig zou zijn? Je noemt het ineens, voor een heleboel dingen komen zelden ineens, dus dat is iets wat al langer bezig was. Er zijn twee ontwikkelingen. Ik denk aan de ene kant zien we dat de druk op de woningmarkt aan het toenemen was. We hebben de crisis gehad met leegstand en dat soort zaken meer. Dat heeft in Maastricht ook wel zijn sporen nagelaten. We zien ook van de tijd dat de woningmarkt nog steeds drukker en voller is geworden. Het heeft niet zo snel gegaan als in de Randstad, maar ook in het zuiden van het land hebben het en zeker in Maastricht als studentenstad. Ook met een behoorlijke aantrekkingskracht op woningzoekenden. Dat is een belangrijke ontwikkeling geweest. En een andere is de flexibilisering van de arbeidsmarkt. Dus toch toenemende mate steeds meer mensen met tijdelijke contracten. Of dat nou Nederlanders zijn of mensen die uit het buitenland komen om in Nederland voor een bepaalde periode te werken. En een derde ontwikkeling is de extramurisering van de zorg.
een hoop mensen die om wat voor reden ook een tijdje uit de reguliere woonruimte zijn verdwenen. En misschien in een GGZ-instelling hebben gezeten of in de maatschappelijke opvang terecht zijn gekomen. En die moeite hebben om terug te keren op de reguliere woningmarkt. Ja, dankjewel. Je noemt al een aantal doelgroepen die bij zo'n verkenning in beeld komen. Misschien goed om tussentijds even te melden hoe dat onderzoek eruit ziet en wat we de anderen daar ook van kunnen leren. Wij hebben, nadat we die verkenning met de gemeente Maastricht hebben gedaan, diezelfde methode eigenlijk doorontwikkeld samen met Platform 31. En hem vervolgens ook in een zestal regio's en grote gemeenten in Nederland toegepast. Dus die onderzoeksmethode die is verder doorontwikkeld en die is inmiddels ook beschreven in een publicatie die we samen met Platform 31 hebben uitgebracht. Aan de slag met flexwonen heet die. En die is gratis te downloaden vanaf onze website. Dus iedereen die ook zo'n onderzoek zou willen doen, zo'n verkenning zou willen doen, die kan daar gebruik van maken en kan hem daar vinden. Fred, wat heeft dat onderzoek jullie geleerd? Wat zijn de belangrijkste bevindingen daaruit geweest? Wat wij daar geleerd hebben is dat de doelgroep spoedzoekers dat die heel divers is. Het bestaat uit echt verschillende groepen. Het kan ook allerlei leeftijdsgroepen. Wel werk, geen opleiding, wel opleiding. Dus een zeer gedifferentieerde vraag. Het heeft ons wel geleerd dat er een gemeenschappelijke noemer in zit. Is dat wat je eigenlijk altijd ziet bij deze groep, is dat de behoefte aan huisvesting is in eerste instantie klein, betaalbaar en snel beschikbaar. Bij klein moet ik dan nog een uitzondering maken. Er kunnen regelmatig ook gezinnen zitten tussen spoedzoekers. Dat is natuurlijk een ander verhaal. Dat maakt de problematiek niet makkelijker, want in dat geval moet je op zoek naar betaalbaar en grote huisvesting. Dat maakt de uitdaging voor die doelgroep nog een stukje groter. Dus dat heeft het ons als eerste gebracht. Het heeft ons destijds ook gebracht dat, wat toen ook al erg in de publiciteit was, de sterke groei van de arbeidsmigranten. Wij dachten in die jaren nog dat we dat redelijk aankonden met een opvang in de bestaande woningvoorraad, dat we daar niet veel extra's voor hoefden te doen. We hebben daar kort geleden nader onderzoek naar laten doen, de ander, of dat in ieder geval verwerkt. En daaruit blijkt dat we ook bij arbeidsmigranten toch wel een hele grote opgave hebben. En de reden daarvan is ook logisch, want sinds 2017, sinds we dat onderzoek gedaan hebben, zijn de inzichten over de internationale migratie en ook de arbeidsmigratie, die zijn veranderd. Die aantallen zijn ook fors opgehoogd. En je ziet dus ook dat dat zijn weerslag heeft op de verwachte ontwikkeling van internationale werknemers in Maastricht. Ja, het viel mij op dat jullie in 2017 nog heel erg het beeld hadden dat internationale werknemers in de omgeving van Maastricht eigenlijk vooral de expats waren. Hè? Mensen die vaak ook aan de universiteit verbonden waren. Maar inmiddels zie je dus ook dat ook in de andere groepen arbeidsmigranten, want het zijn natuurlijk ook gewoon arbeidsmigranten, dat daar ook een forse toename is en daar ook die vraag ontstaat. Ja. Een andere doelgroep die destijds heel sterk in beeld kwam, dat waren de studenten. Zowel internationale studenten als de lokale studenten, zullen we maar zeggen. Wat hebben jullie daarmee gedaan inmiddels? Want dat was daar werd een behoorlijke groei nog verwacht in de komende periode. Ook nog in afwijking van eerder landelijk onderzoek. Hè. Er is een landelijke monitor van de ontwikkelingen van studenten, maar Maastricht schoot daar toch wat bovenuit in de praktijk. Hoe is dat verder gelopen en wat hebben jullie daarmee gedaan? Ja, dat klopt. Even terug uit het verhaal. Ja, wij doen dus al jaren mee met het Apollo-onderzoek, die landelijke monitor studentenhuisvesting. Maar je ziet dat die landelijke monitor nogal moeite heeft om de voorspelling van internationale studenten goed te voorspellen. Die prognoses die jojo ook wat heen en weer. En een stad als Maastricht, waar inmiddels meer dan de helft van de studenten internationaal is en dat bij de instroom het aandeel nog hoger is, kun je voorstellen dat wij moeite hadden om onze woningbouwprogrammering op die aantallen af te stemmen. Dus we hebben in overleg met de universiteit hebben gekeken of we samen een wat meer stabiel scenario zou kunnen ontwikkelen. En dat hebben we gedaan na dat onderzoek. En op het moment dat bleek dat ook de universiteit, ik hoor een galm. Op het moment dat ook de universiteit bezig was met de ontwikkelen van een aantal nieuwe studierichtingen, wat als gevolg zou hebben dat er in ieder geval voor 2 jaar een dubbele instroom zou komen dan wat we normaal verwachten, is dat aanleiding geweest om heel erg snel een nieuwe woonprogrammering voor studenthuisvesting op te tuigen. Dus vooruitlopend op de discussie en huisvesting van altijd andere doelgroepen, is studenthuisvesting in de programmering naar voren gehaald. En daar hebben we een programmering voor 2024 op afgesteld. En daar inmiddels ook een aantal projecten die op dit moment zijn uitgevoerd al. En een flink aantal projecten die daarvoor in uitvoering zijn genomen.
Ja, toen ik hier net binnen Maastricht binnenkwam rijden langs het MEC, toen zag ik een project staan waarvan ik dacht, volgens mij is dat het nieuwe studentenhuisvestingsproject wat daar net gerealiseerd is. Klopt dat? Ja, dat klopt. Het is dus een van de onderdelen. Kan ik nog zeggen, wat hebben we dan met het rapport gedaan? Want dat ben ik vergeten te vertellen. Is we hebben 1,5 jaar geleden hebben we een uitvraag gedaan, zoals het mooi heet, een uitvraag tijdelijke woningen. Waarin we dus de markt en andere initiatiefnemers hebben uitgedaagd om met plannen voor tijdelijke huisvesting te komen. Dat was in eerste instantie een uitvraag juist gericht op allerlei specifieke kleinere doelgroepen en niet studenten. Dat hebben we toen, omdat studenten daar ook bij kwamen, hebben we er ook een uitvraag voor studenten van gemaakt. Vervolgens hebben we een heel groot aantal plannen voor studenten gekregen en helaas vrij weinig plannen voor andere doelgroepen. Dus dat was op zich wel jammer. Het heeft voor studentenhuisvesting, dat is dan positief, in geresulteerd dat er dus inmiddels een project van 252 eenheden op de campus in Randwijk is gerealiseerd. Die staan er voor een periode van 10 jaar. En maken onderdeel uit van een wat groter plan wat we ook voor Randwijk hebben. We zijn dus op andere plekken in Randwijk nu ook bezig om daar ettelijke honderden permanente studenteneenheden te gaan realiseren. Ja. Ik herinner me dat een van de aanbevelingen uit dat onderzoeksrapport destijds was om ook slim gebruik te maken van de magic mix gedachte. Het idee van je kunt mensen die nou, misschien een steuntje in de rug nodig hebben om hun weg te vinden in zelfstandig wonen, heel goed bijvoorbeeld met studenten laten samenwonen en dan een beetje aan community building te doen, wat maatjesprojecten daarin onder te brengen, zodat mensen elkaar ook een beetje op weg kunnen helpen. Hebben jullie daar ook iets mee gedaan? Gaat dat nog gebeuren? We hebben er iets mee gedaan en er gaat iets mee gebeuren. Want we moeten weer een onderscheid maken in tijdelijke huisvesting en permanent. Dat heeft te maken met de regelgeving. Dat voert denk ik te ver om dat allemaal nu uit te leggen. Maar dat heeft als consequentie in ieder geval dat we bij de tijdelijke huisvesting in staat waren om daar af te spreken dat maximaal 25% van de eenheden ook verhuurd zouden kunnen worden aan andere doelgroepen dan studenten. Een beetje inderdaad volgens die magic mix formule. Ik heb voorhand liggende vaak waar je wel eens tegenkomt. Andere plekken in Nederland is ook de huisvesting van vluchtelingen met een verblijfsstatus die al dan niet gaan studeren. Waarbij Nederlandse studenten dan, of andere internationale studenten, in een soort buddyachtige constructie die studenten kunnen begeleiden. In de permanente huisvesting kunnen we het nu nog niet, omdat onze huidige raadsbesluit dat niet toelaat. Maar we zijn op dit moment bezig met de voorbereiding van een nieuwe woonprogrammering, waarin we heel nadrukkelijk die magic mix overal in dit soort grootschalige huisvesting mogelijk willen maken. We zijn wat aarzelend nog in of we dat ook willen in bestaande woningen in woonbuurten, omdat dat dan soms wel erg ingewikkeld kan zijn als het gaat om projecten waar er ook nog zorg en begeleiding nodig is. Dus we denken er nu aan om dat in ieder geval in grootschalige studentenhuisvesting die magic mix overal mogelijk te gaan maken. En dat dus het mes kan zelfs aan twee kanten snijden. Aan de ene kant helpen we daar nu op de korte termijn, kunnen we daar dus voorzien in de vraag van een aantal doelgroepen. Op de lange termijn is het voor ons ook een antwoord op hoe gaat het met de prognose van studenten in de toekomst. Die zijn sowieso moeilijk te voorspellen, maar zeker in coronatijd is het de vraag of de voorspellingen die we nu hanteren, of die over 2 of 3 of 4 jaar nog geldig zijn. En die gebouwen die staan er dan inmiddels wel. Dus het is ook een antwoord op onzekerheid rondom de studentenprognose. Ja, dank je. Dat is mooi om te horen. Een van de dingen die me uit dat onderzoek destijds ook nog bij is gebleven, is dat jullie hier in Maastricht zo goed de uitstroom uit maatschappelijke opvang en instellingen voor GGZ in beeld hadden. Er waren voor een periode van de komende 5 jaar zelfs inschattingen gemaakt van hoeveel mensen zouden er nou uit zo'n instelling de weg naar zelfstandig wonen weten te bewandelen. En daar kon je eigenlijk vrij goed uit aflezen wat dat ook voor een woningvraag op zou leveren. Even los van of dat nou in flexwonen of in permanente woonvormen zou moeten gebeuren. Dat was heel opvallend. Realiseerden we ons misschien toen nog niet eens zozeer. Maar omdat wij daarna in nog 6 andere locaties ook zo'n onderzoek hebben gedaan, zagen we dat Maastricht daar eigenlijk wel heel erg ver mee was. Want dat zijn we nergens in die vorm tegengekomen. Er waren echt regio's waar iedereen met zijn oren zat te klapperen toen we vroegen van, goh, weten jullie eigenlijk hoeveel mensen er uit de instellingen voor maatschappelijke opvang zelfstandig gaan wonen de komende tijd? Nou, nee, dat wisten ze echt niet. En jullie hadden dat heel goed in beeld. Dat is wel heel opvallend. En hoe komt dat en wat hebben jullie daarmee gedaan? Kun je daar iets over zeggen? Ja, hoe het komt vind ik mooi. Ja, dank voor het compliment. Dat als eerste. En het is altijd goed om te horen. Daar waar wij als gemeente zelf dachten van, weten we het eigenlijk wel zo goed? Dus misschien is het één oog in het land der blinden. Dat zou kunnen.
Want we hebben zelf naar aanleiding van het flex wonenonderzoek hebben een jaar geleden ook nog een aanvullend onderzoek gedaan door een ander bureau. Om die vraag nog eens heel specifiek in beeld te brengen. Dus wij waren zelf nog lang niet zo overtuigd van het feit dat we daarmee de vraag wel heel erg goed in beeld hadden. Het is natuurlijk een iets ander onderzoek. Het gaf ook de mogelijkheid om nog iets meer in de diepte te gaan. Het heeft ons ook geholpen om het onderscheid te leren aanbrengen tussen het type huisvesting wat er gevraagd wordt. Hè? Want Wim noemde al, niet alles hoeft natuurlijk in de vorm van flexwonen. Je kan dat in de nieuwbouw doen, dat kan tijdelijk zijn, dat kan ook permanente woning zijn. Maar je kan ook in de bestaande voorraad kun je dingen doen. Maar wat het ons heeft geleerd is in ieder geval dat het belangrijk is om ook een extra tree in de woningmarktladder te maken in de vorm van zogenaamde tussenvoorzieningen. Dus mensen voor wie de stap van de opvang of vanuit de kamermarkt of wat dan ook aan de hand is, om op de reguliere woningmarkt terecht te komen, kan die stap soms net iets te groot zijn. En door een tussenstap te maken van tussenvoorzieningen, waar je voor in ieder geval een gelimiteerde periode, 1 jaar, 2 jaar, betaalbaar kan wonen, om je leven weer op orde kan brengen. En hoopt ook je financiële situatie, als dat een rol speelt, wat beter te maken. En vervolgens na een periode van 1 jaar of 2 jaar uit te stromen naar reguliere huisvesting. Dat heeft dat onderzoek geleerd dat echt belangrijk is om het te doen. Dus als we iets doen voor deze groepen, bestaat het eigenlijk uit 2 onderdelen. We moeten die extra tray moeten we invoeren, maar we moeten er ook voor zorgen dat vervolgens natuurlijk die tussentray weer niet een permanente situatie gaat worden. Want het is echt nadrukkelijk bedoeld als flexibele schil. Ja, helder, dankjewel. Misschien in dat verband goed om nog even te wijzen op een hele recente publicatie die ook weer door ons en de Platform 31 samen is uitgegeven. We hebben een onderzoek gedaan, ook in opdracht van het ministerie van Binnenlandse Zaken, in dit geval de provincie Gelderland, naar de flexwonen en zorgdoelgroepen. Dus op een heleboel verschillende locaties, zeker niet alleen in Gelderland, maar in het hele land, is een studie geweest naar wat zijn nou de effecten van vormen van flexwonen voor mensen die uit zo'n zorgsituatie vanuit GGZ, vanuit maatschappelijke opvang, de weg naar zelfstandig wonen gaan bewandelen. En wat kan flexwonen dan voor je betekenen? Dat is wel heel interessant, omdat daar vaak wel twijfels bij worden gezet. Je zegt zelf al, deels doe je dat in een zo stabiel mogelijke situatie van permanent wonen. Maar er zijn ook situaties waarin flexwonen juist ook iets extra's biedt om echt dat stapje daartussen te maken. Dus die verkenning kan ik iedereen van harte aanbevelen. Ook die is vanaf onze website en bij Platform 31 gratis weer te downloaden. Dus waarvan akte. Fred, dankjewel. We gaan over naar het volgende onderdeel. Tenzij er van de deelnemers vragen zijn voor Fred, want dat kan natuurlijk heel goed. Ik zie ze nog niet langskomen. Is er iemand van de deelnemers die naar aanleiding van dit gesprek met Fred Bunk een vraag wil stellen of een opmerking wil maken? Dan kan dat nu. En anders gaan wij door naar het volgende onderdeel. Dankjewel. En het volgende onderdeel, dat bestaat uit een gesprek met spoedzoekers. Mag ik om te beginnen Jantien vragen om weer hier achter de tafel plaats te nemen. Jantien van der Schrier. Van der Schreier, sorry. Nee, van der Schrier. Ja. Excuses. Die is wat wij noemen een spoedzoeker. Zij heeft een prettige situatie achter de rug, waardoor zij haar woning kwijt is geraakt. En heel fijn dat je ons daarin mee wil nemen, want dat is dus niet niks om dat zomaar even voor het grote publiek te vertellen. Dus alvast dank daarvoor. Wil jij ons eens in het kort vertellen wat jou is overkomen en hoe jij in een situatie van spoedzoeker terecht bent gekomen? Ik ben vorig jaar in mei dakloos geraakt. Ik woonde op een bovenverdieping in gemeente Venlo. En particulier woningbouw. Ik kwam uit een scheidingssituatie. Dat was wel ingewikkeld. Maar goed, ik had een dak boven mijn hoofd. En ik kwam van mijn werk thuis. En toen stond de politie in de straat. De woning was verzegeld. En ik dacht, dat kan eigenlijk onmogelijk. Dus dan kom je iets tegen en denk je, dat kan mij toch niet overkomen. In ieder geval was de woning waar ik woonde, waar ik huurde, die was verzegeld. En een aantal andere woningen blijkbaar ook in de straat. Ik heb de politieagent aangesproken, want ik had geen idee wat er aan de hand was. Hij zei, ja, het is een ingewikkelde situatie. In ieder geval heeft het te maken met de criminele sfeer. En je kunt je woning niet in. Ik zeg maar, er staan gewoon mijn spullen.
Dus ik was flabbergasted van, hoe kan dat? Hè? En een politieagent zegt van, ik kan je eigenlijk geen details geven, want het onderzoek is nog lopende. Maar je kunt ook niet bij je spullen. Ik zeg, maar dat betekent dus dat ik nu dakloos ben. Ja, zei de agent, dat betekent dat u dakloos bent. En dat realiseer ik me niet, want het is, ja, je weet niet wat er gebeurt. Je weet niet wat je overkomt. Even voor de goede orde, ook voor de kijkers thuis. Die criminele situatie had niks met jou te maken. Hè? Het was in het pand waar jij woonde, daar was iets aan de hand. Zo, waar jij eigenlijk het slachtoffer van was. Ja, ik had werk voor jeugdzorg, gemeente Venlo, voor een aantal andere gemeenten. Dus ik had gewoon werk. En ik dacht, hoe kan dat? Heb ik iets over het hoofd gezien? Heb ik iets gehoord? Nee. Dus het had inderdaad helemaal niets met mij te maken. En dat maakte het wel, voor mijn gevoel, ja, heel raar ook. Van, hoe kan het dat je in zo'n sfeer terecht bent gekomen? Daar heb ik een hele tijd boven gewoond. Je hebt het niet gemerkt. Ik heb niets gemerkt. Dus ik was van de ene verbazing in de andere. En ik had het idee, waar moet ik nu blijven? Dat was natuurlijk wel het allerbelangrijkste. Ik heb een zoon van inmiddels 18. Ja, die kwam uit school. En ik weet nog dat het 3:30 was. En ik dacht, nou ga ik dan maar eens bellen met een instantie. En de agent gaf ook door van, er is een nummer bekend van dak- en thuislozenzorg. Want dan kun je bellen en dan kun je waarschijnlijk vanavond al onderdak hebben. Nou, dat heb ik gebeld. En ik kreeg de voicemail. Dus dus de volgende verbazing. Dus zeg maar die dag en dat moment heeft wel mijn leven op dat moment ernstig veranderd. Ja, daar kan ik me wat bij voorstellen. Paniek kan ik me zo maar voorstellen, toch wel een beetje. Je kan niet meer bij je spullen. Of mocht je wel wat uithalen nog van die direct benodigde dingen? Nee, in de eerste instantie niet. Het was lopend een onderzoek. Een aantal andere woningen waren er blijkbaar ook bij betrokken. Dus de agent zegt van dat kan gewoon niet. Je mag er niet in. Ik zeg maar hoe kom ik dan aan mijn spullen? Ja, zegt hij, wacht het onderzoek even af. Dan mag je heel even in de woning. Onder begeleiding. En dan mag je je spullen uitzoeken, maar dan moet je er ook meteen uit. Nou, sta je dan. En toen? Wat heb je toen gedaan? Ik was eigenlijk in de eerste instantie, als je me het nou vraagt, was ik in een soort van een, kan het nu beschrijven, in een soort van een shock. Want mijn zoon, 17 toen, op school in Venlo. Ik dacht, hoe ga ik hem dat uitleggen? Ik voelde mijzelf ook als moeder, dat ik dacht, wat overkomt me? Hè? Je wil gewoon dat je zoon, dat allemaal een beetje gladjes verloopt. Het was gelukkig vlak voor de zomervakantie, dus hij ging met zijn vriendin op vakantie. Dus hij heeft er wel en niet iets van meegemaakt, zeker het beginstuk. Ik dacht, waar moet ik verblijven? Dus ik ben de familie gaan bellen. Ik wilde niet, hoe raar klinkt het ook, maar ik wilde niet bij de opvang. Want het is wel een hele goede regeling hoor, daar gaat het niet om. Maar ik wilde dat zelf gewoon niet, persoonlijk niet. En gelukkig heb ik goed contact met mijn familie en vrienden, dus ik ben gaan bellen. En de eerste plek waar ik terecht kon was bij mijn moeder en dat is hier in Maastricht. Oké, dus toen ben je hier in Maastricht terechtgekomen. Maar jouw moeder, ik begreep, die is inmiddels ook 79. En die kon jou natuurlijk niet blijvend onderdak gaan verschaffen. Dus dat was een noodopvang even. Hoe ging dat? En wat heb je toen daarna gedaan om daaruit te komen? Ik ben in de eerste instantie natuurlijk bij mijn moeder kon ik terecht. En mijn moeder was eigenlijk ook overstuur. Want ik wilde, hoe gaat zoiets? Eigenlijk wil je het vertellen. En aan de andere kant schaam je, omdat je denkt, je hebt een kind. Ook dat regelen. Dus ik voelde ook een soort van een schaamte. En dat kan ik eigenlijk ook niet verklaren, maar dat is wel zoals ik me voelde. En mijn moeder, die heb ik eigenlijk maar heel weinig verteld. Heel eerlijk gezegd heb ik mijn moeder in de eerste instantie helemaal niets verteld. En ik dacht, weet je, deze dame is inmiddels 78. En daar gaat zich ook zorgen maken. Dus ik heb gezegd van ik moet tijdelijk onderdak hebben. En achteraf, later heb ik het wel verteld, want ik had ook een uitkering. En voor de uitkering moet je dan natuurlijk bewijs hebben dat je ook ergens verblijft. Gedeeltelijke uitkering, inmiddels
ben ik gelukkig weer aan het werk. Maar dat maakt het allemaal nog complexer. Je moet ook zorgen voor inkomen. Dus gemeentelijke sociale dienst moet je handtekening hebben. Nou ja, al dat soort dingen die erbij hoorden. Dus mijn moeder zei, ja, waarom moet ik eigenlijk tekenen? Ja, dat kon ik niet anders dan zeggen van, ja man, ja, zo is het. Nou, dat is dan een pijnlijke situatie natuurlijk om dat allemaal door te maken. Maar op een gegeven moment zit je dan bij je moeder, waarvan je weet, ja, hier kan ik niet blijven. Wat voor stap ga je dan zetten om daar uit te komen? Wat kun je dan doen? Wat heb jij gedaan? Ik ben meteen aan de slag gegaan. Ik ben heel pragmatisch. Dus ik was al ingeschreven bij een woningstichting. En ik heb gedacht, nou eens kijken wat er op de site is. Kan dat wel vanuit de situatie? Dus ik ben eigenlijk meteen gaan zoeken op internet. Denk, waar kan ik dan nu terecht? Maar dat zoeken, dat kon maar heel weinig tijd in beslag nemen. Want eigenlijk had ik elke dag een plek nodig. En ik had niet overal internet. Dus het zoeken naar een woning is eigenlijk het eerste vereiste, maar is bijna onmogelijk in zo'n stressvolle situatie als je geen hulp hebt. Ik ben wel bekend met woningzoeken, noem maar op, maar ik was toen ook zelf woningzoekende. Dus dan kun je het heel erg makkelijk vanuit iemand anders positie bekijken, maar dan zit je er zelf in. En dat internet heeft me niets geholpen. Ik had alleen het idee van, ja, hoe krijg ik nou een eigen dak boven mijn hoofd? Hoe gaat dat lukken? En uiteindelijk ben ik door te bellen met de dak- en thuislozenopvang, kreeg ik een telefoonnummer van Moveo, dak- en thuislozenopvang. Dus dat ging wel verder. En daar ben ik mee in gesprek gegaan. Ik heb meteen die hulp aanvaard. Ik denk, ja, ik weet niet alles en ik laat me gewoon helpen, noem maar op. Dus dat gevoel, niet alleen de wetenschap, maar dat gevoel dat je iemand naast je hebt staan die moeite voor je gaat doen, was voor mij al een gevoel van oké, dus hoef ik het niet helemaal alleen te doen. Dat zat ik me inderdaad net af te vragen, want je bent natuurlijk behoorlijk ontregeld in zo'n situatie. Dat zelfs ook, ja, bedoel je hebt ook qua werk een beetje in de wereld waar je vaker dit soort dingen tegenkomt. Dus je weet best wel de weg bij instanties ook. Maar toch ben je behoorlijk in de war als het jezelf overkomt. En dan is natuurlijk de vraag van wie is er dan om je daarbij te helpen? Maar dat is dus in dit geval Moveo gebleken. Daar kon je wel terecht en daar ben je ook geholpen. Wat ik me ook stel te vragen, woningcorporaties zijn er natuurlijk ook om mensen in dit soort situaties te helpen. Heb je die weg ook bewandeld? Kon je daar ook steun krijgen? En nou, om te beginnen woonruimte natuurlijk, maar ook een beetje begrip en ondersteuning? Ik heb via Moveo mijn verhaal verteld. Gewoon uitgelegd, ik ben woonachtig in Venlo, dat gaat nu even niet. Ik heb gewoon mijn gevoel van wat zou ik gedaan hebben als ik wel een woning had. En dat betekent ook dat ik in de gemeente Venray werkzaam wilde zijn. Daar lagen ook wat kansen voor me. Dus ik was al doende om naar de gemeente Venray te verhuizen. En dat ging nu een beetje snel. Dus eigenlijk heb ik aan Moveo gevraagd, is er een gesprekspartner binnen de gemeente Venray waar ik met mijn verhaal terecht kan? En zo is volgens mij die bal ook gaan rollen. Omdat ik zelf dacht van ja, ik wil toch naar Venray toe. Nou ja, ik ben nu dakloos met alle toeters en bellen. Kunnen we dat dan niet zo op die manier oplossen? Dus ik ben vanuit Moveo, de dame die met mij gesprekken heeft gevoerd, heeft gezegd, nou dan gaan we kijken of wij een woningcorporatie vinden vanuit gemeente Venlo. Maar Moveo kijkt natuurlijk verder dan alleen de gemeente Venlo. Om jou dan ook maar richting Venray te kunnen laten verhuizen. We gaan zo even naar die vervolgstappen kijken. Wat voor oplossingen? Ik zie een vraag langskomen van Paul van Noorden. Paul, kun je er even in komen? Volgens mij heeft de moderator je nu spreekrecht gegeven. Ja, we horen je, Paul. Het viel mij op dat mevrouw sprak van schaamte. En het leek me erg
En ik vroeg me af of dat iets is dat vaker voorkomt, dat herkend wordt, ook door andere deelnemers in het webinar, die zelf tot de doelgroep horen of dat misschien in hun omgeving. Als er zoveel spoedzoekers zijn, zou het toch behoorlijk onterecht zijn om het woord schaamte daarvoor te gebruiken. Dus Fred Bunk heeft net geïllustreerd dat ze daar onderzoek naar hebben gedaan, dat ze ongeveer weten hoeveel mensen er op de markt komen, zal ik maar zeggen, in die situatie. Het is dus gewoon een soort vaste doelgroep die wel flexibel is uiteraard, maar daarbij lijkt mij het woord schaamte zeer zeker niet aan de orde. Maar hoe kijkt mevrouw daar zelf tegen en andere deelnemers? Dank je. Sorry, ik zette mijn geluid te vroeg af. Dankjewel, Paul, zei ik. Wil je daar zelf iets over zeggen, Jantien? Hoe kwam het dat je dat gevoel van schaamte had? Want je weet dat je er niks aan kon doen. En toch voelde je dat. Dat is wel gek, hè? Ja, eigenlijk is het gek. Achteraf gezien. Maar persoonlijk had ik het gevoel. En dat heeft te maken met de opvoeding. Het heeft ook te maken, denk ik, met de wetenschap dat ik een zoon heb. En die moet ook verder. Dus ik denk, als ik op het moment dat ik alleen was geweest, had ik geen schaamte gevoeld. Dan had ik gedacht van ja, nou, dit is maar zo. Maar ik neem nog iemand anders mee in dit proces. En dat staat dan heel dichtbij. En dat levert het gevoel op, voor mij dan persoonlijk. Ja, deze jongen heeft er niet om gevraagd. Ik ook niet, maar ik ben zijn ouder. Dus dat staat even buiten kijf. Maar ik moet dan ook zorgen voor hem. En dat zorgen voor hem, dat leverde me schaamte op naar hem toe, maar ook mijn familie. Want ik ben niet zo gewend dat, zeg maar, ik trek me niet zoveel aan wat mensen van mij vinden. Maar ik voel wel als moeder of als ouder daar dan een bepaalde tekortkoming in. Ondanks het feit dat ik er niks aan kon doen. Maar het heeft meer te maken met opvoedingsgevoel, denk ik, en verantwoordelijkheid. Dankjewel. Dus, ik denk dat Paul die wel begrijpt. Hè? Misschien, wacht even, er stelt nog iemand de vraag. Leon Bastiaan stelt de vraag, een verheldering even, van woonden zij daar legaal? En dan bedoelt Leon waarschijnlijk op de situatie waar je ontruimd bent, hè, zeg maar. Ja, ik woonde daar legaal. Ik had gewoon een huurcontract. Het pand was van 2 dames in dit geval. Dus ik had gewoon een huurcontract. Ik woonde daar zeker legaal, ja. Oké, dankjewel. Nou, eens even kijken wat er vervolgens gebeurd is. Want je hebt uiteindelijk via de woningcorporatie waar je toen terecht bent gekomen wel een oplossing gevonden. Althans, een tijdelijke oplossing. Kun je daar iets over vertellen? Ja, ik heb gelukkig, nou bij elkaar gezien ben ik maar 2 maanden dakloos geweest. Maar goed, dat lijkt wel een half jaar. En uiteindelijk ben ik via Wonen Limburg, de woningcorporatie die op het park waar ik nu woon, woningen had aangekocht, ben ik terechtgekomen bij een woning. En ja, het ligt nog steeds midden in het bos. En ik had een dak boven mijn hoofd. Dus ja, zeg maar, er was warmte. Ik had een eigen huisdeur, een sleutel. En ja, dacht, ja, ik weet niet wat me overkomt. Dus het zien van die woning alleen al, zonder dat ik wist of het überhaupt, laat je woningen zien en wil je erop inschrijven, dat verhaal. Ja, vond ik fantastisch dat het kon. Dus daar had ik geen rekening mee gehouden. Oké. En dat was echt een tussenoplossing, hè? Op een voormalig recreatiepark, begrijp ik. Waar Wonen Limburg speciaal dat soort woningen voor heeft aangekocht om mensen in soortgelijke situaties zoals jij tijdelijk onderdak te bieden. Ja. En daar zit je nu een klein jaar, begrijp ik. Ja. Maar dat houdt weer op. Wat gaan we dan doen? Ja, wat gaan we dan doen? Ik voel me eigenlijk op dit moment, als ik erover nadenk, weer spoedzoeker. Ik ben erachter gekomen, en dat kon ik natuurlijk ook in het huurcontract lezen, dat het maar voor 2 jaar geldt. En dat realiseerde ik me overigens wel in 2019. Maar dat de tijd zo snel gaat, waarin er van alles gebeurt en je leven op orde raakt, fantastisch. En zoon doet het helemaal prima, dus dat is helemaal goed. En toen dacht ik denk, ja, Rip, volgend jaar moet ik er eigenlijk al uit. Dus ik kijk nog eens goed in mijn huurcontract en ik bel degene van Wonen Limburg op. Ik zeg, kan ik eigenlijk geen verlenging krijgen?
Nou, u zegt wonen in Limburg, dat is eigenlijk niet zo de bedoeling. Want u woont daar 2 jaar. En blijkbaar, toen kwam ik erachter door na te spitten, heeft dat ook te maken met mijn leeftijd. Dat vond ik wel heel opzienbarend. Ja, dat klinkt vreemd. Hè? Het is, ja, ik kan daar misschien iets over toelichten. Er is een mogelijkheid in de wet geopend om tijdelijke huurcontracten af te sluiten, maar dat kan inderdaad voor 2 jaar. Er zijn wel uitzonderingen voor specifieke doelgroepen. Dat is voor jongeren bijvoorbeeld. En daar kan een contract voor 5 jaar worden afgesloten. Maar als je niet tot die specifieke doelgroep behoort, dan is die mogelijkheid er wettelijk gewoon niet. Dus dat is voor Wonen Limburg ook de belemmering daarin, denk ik. Dus jij zit daar aan vast. Dat is wel een probleem, ja. Dus over een klein jaar moet jij naar een andere oplossing zoeken. Je hebt inmiddels wel inschrijfduur opgebouwd in de tussentijd, neem ik aan. Ja, ik heb inschrijfduur opgebouwd en ik heb het even nagegaan, sowieso al 5 jaar. Dus dat betekent dat ik wel ook in aanmerking kom voor andere woonruimte. Ik wil niet overal wonen. Dat is omdat ik nu vanuit deze situatie ook denk, oké, dan kan ik op de woningmarkt vanuit de woningstichting rustig kijken. Dus ik kan dat ook een beetje beter uitzoeken. Ik ben nog niet zo bekend met de omgeving. Dus ik weet nu wel dat toevallig dan het wonen bij het Roekenbos erg lekker rustig is in het bos. En dat betekent wel dat ik op zoek ga naar woningen waar enige rust heerst. En ik kan gelukkig met Wonen Limburg en waarschijnlijk ook met andere woningstichtingen, want dat is niet zo'n probleem, rond de tafel om te kijken van bij welke plekken kom ik dan het beste terecht. Dat is wel mijn volgende gedachte. Ik wil nu het nog kan, nu ik daar nog even over na kan denken, niet zomaar overal wonen. Nee, dat zal voor meer mensen gelden, denk ik. Het is logisch dat je, zeker in zo'n situatie waarin je al van hot naar her bent gegaan, nu wel een keer stabiliteit wil hebben. Dat begrijp ik wel. Misschien moeten we het hier eventjes bij laten. Jouw verhaal was helder, ook indringend. Heel erg bedankt dat je dat met ons wilde delen. We hebben nog een paar spoedzoekers bij ons, dus blijf rustig even zitten. Dan vraag ik intussen of André wil komen. André, could you come here, please? André zit in een compleet andere situatie. Hij komt uit Polen en hij werkt inmiddels alweer 2 jaar in Nederland. En we gaan het gesprek met hem in het Engels voeren, want André spreekt geen Nederlands en mijn Pools is niet zo heel sterk. En we spreken allebei een beetje Engels, dus dat gaan we proberen. André, we will talk in English. And very glad that you're here to tell us something about your situation. You're coming from Poland. You lived in a little village east of Warsaw, you told us. And why did you come to Holland? And where are you living at this moment? I'm living at Ostrom, Venray. I come to Netherlands because it was bad situation maybe still is in my country, and yeah, and I wanted to make some money and maybe continue study or just make my dreams. So yeah, like that. Okay. So where are you living at the moment? What kind of situation is that where you're living in? You're living in a kind of hotel, I think. Is that correct? Yeah, I live at small houses. This is not hotel. There on the park is 40 or something like that houses. For one house is for 4 people. Inside is 2 rooms for one person. I mean, inside are 3 rooms, one for a couple, for 2 people, and 2 for only one by one. You have your own. Yes. Yeah.
And there is really nice. There is also free gym, place with a grill, so we may, when it's nice weather, spend nice time. Also, I forgot almost. In some of houses are only house is make it like cut for half, and there is only for 2 people, and there is 2 entrance for that, and you have like small 2 flats in one house, and this is so nice because couple. I mean, when you have girlfriend, wife, you may just have like normal private because nobody's more than you and your second side. So this is good. Sometimes people think that it would be better if people like you, coming from Poland or other European countries, should live in normal houses in cities or villages to mingle with the other population. What do you think about that? For me, it's almost doesn't matter. I mean, easier is going to Kafra because there you have everything at house or at flat, and this is much easier to beginning because the most of the time when you come to make money, you don't have it. So it's difficult to already pay for stuff to house, and now everybody have car. That's why Kafra is for beginning easier, and for about the about live with another people is also almost doesn't matter because you may go to city normally and make connection with Dutch people and everybody. And yeah, for example, when at Venlo it's maybe more far from city, but at Venray is so close, so you may just go and make connection. Yeah, if I, for example, go to some party or something in free time, I may just meet some new friends, more like feel like at home. Yeah. Uh-huh. So this is no problem. Only what is this barrier you need to? This would be the best when you learn Dutch because every times is the easier using language which one is the most popular at the country to make better contact. But Dutch people are very really open. So even using English, you may have new friends. For example, I'm going to gym at city at Venray, and yeah, I know there are some people new and they're Dutch, and there is no problem to contact. Okay. Sorry. So you say I don't need to live in the same street to make contact with people and to mingle with Dutch people. I can meet them in sport or other facilities or in the shops or something like that, and then we can mingle enough. And this way of living is good for you at this moment. Living in a kind of hotel where everything is arranged for you. You think that's better for the first period when you're in Holland than otherwise? Even for longer time is good because now Kafra puts a lot of flats which one is only for couple. So you have like the most of time people wanna go rent something because they don't have private. But when they have flat only for them, for 2 people, then this is not necessary because they have already private and everything. And yeah, people can live at Centrum in the same street with Dutch people, and they will don't have contract if they will don't wanna. So this is in my opinion not connected by this because when you wanna meet somebody you go to place when you may. If you don't, you will stay at home, and this doesn't matter where this home is. Okay, that's clear.
And you are in Holland now for about 2 years, I think. And how long are you going to stay? You know that? I have some dreams. I mean, which one is about the discover the world a little. I wanna see some countries, so I don't know where is my place, but I think I will stay at Netherlands for a long time, maybe forever. I don't know. Okay. Will be big change when I finally learn Dutch enough to have contact normally with another people, because then maybe then I will be sure I will stay, because I will feel like this is my own place. I mean, I will not like the West. But now, in that time, we live like maybe in every country, every moment almost. So it's difficult to say what where I will be coming soon. Sure, but yeah, the opportunity here is so nice. So I think one thing is sure, I will don't go or live forever. I mean, to the end at my country, because their situation is not going well that fast to something change enough to decide that. Okay, so you're not sure about how long you will stay here, but for this moment, there is no need for you to find other ways of housing than where you're living now. Yes, Okay. I don't see any reason, because that what I need is they're completely complete. I mean, there is better option for me, because, for example, if I don't have work here, I may change location without any problem and continue. So I don't feel stressed about what is going by Corona, for example, because anyway, I may easy go somewhere else at Netherlands, some another location, and continue normal life. And also, I don't have feeling, because locations are good coordinators. I mean, they pay attention to feel well the people who live there. I mean, if you have some problems with roommate, you may just go and change flat. So yeah, there is no problems which can make you you have to go somewhere else, because every time you may go to somebody main at building and ask him or talk with your problems. For example, when the most popular is about roommates, because there is a lot of new people. For example, students, every season they come and go because they study and they make only money for continue study. So yeah, there is no reason for me. Okay, thank you very much. Is er een van de deelnemers die André nog een vraag wil stellen? Of hier iets over wil zeggen? Nee? Dan gaan wij door naar de... There are no questions for you, so your story is very clear, I think. Dan gaan wij door naar de volgende gesprekspartner. You can stay there. Indy, wil jij even naar voren komen? We gaan verder praten met Indy Steven. Die komt er ook even bij zitten. Indy, welkom. Fijn dat jij ook bereid bent om jouw verhaal met ons te delen. Ik heb begrepen dat jij inmiddels een heel gelukkig mens bent, omdat je al een woning gekregen hebt. Maar misschien wil jij ons iets even vertellen over de situatie van daarvoor. Hoe het jou vergaan is. Jij bent nog geen 21, hè? Net, vertelde je net. Vertel even wie je bent, waar je vandaan komt, wie is je vader, wie is je moeder. Bijna 21. Nou, ja, ik ben in dit leven. Ik ben geboren en getogen in Maastricht. Door omstandigheden tijdens mijn jeugd stond ik op een gegeven moment alleen in de wereld. Ja, zo kwam ik niet echt verder als je alleen bent.
wat ook heel veel ontwikkeling heeft gestagneerd. Waardoor ik mijzelf niet heb kunnen ontwikkelen op bepaalde vlakken. En waardoor uiteindelijk dus ook woningnood kwam. Mijn ouders zijn op een gegeven moment gescheiden in mijn jeugd. Die zijn uit elkaar gegaan. Bij mijn moeder wonen was geen goede optie. Bij mijn vader wonen ook niet. Dus ik kon nergens anders naartoe. Ik had wel familie, dat heb ik geprobeerd. Dus kwam ik ook niet echt mee verder. En uiteindelijk stond ik er zo goed als alleen voor. Toen heb ik hulp gevraagd, gezocht bij de gemeente voornamelijk. Ben ik in de WMO terechtgekomen. Dat heeft me wel verder kunnen helpen. Mag ik eens vragen, hoe doe je dat? Hulpvragen bij de gemeente? Is er een jongerenloket Hulpvragen of bij zo? de gemeente. Als 16-jarige of zo was ik toen. Je hebt geen enkele handvaten voor zulke dingen. Voor een woning te zoeken ben je al niet oud genoeg voor. Zou niet weten waar je moet beginnen. Dus ik ben naar de gemeente gegaan met de vraag: help me, ik sta alleen, ik kan niks. Niemand kan mij op dit punt helpen van de mensen die ik wel had. Toen heeft de gemeente mij de WMO aangeraden, Wet Maatschappelijke Ondersteuning. Zodoende ben ik ook terechtgekomen bij een meid van uit de Steigers, Lonneke. Die heeft mij verder kunnen helpen, die heeft mij begeleid, geadviseerd om richting Kamers met Kansen te gaan. Kamers met Kansen, voor het project ken je ondertussen. Ja, ik ken het project wel, maar vertel het eens even voor de deelnemers. Wat is dat precies? Kamers met Kansen is een project voor jongeren met ook woningnood vooral. En daar komen jongeren uit allerhande omstandigheden uit. En dat is bedoeld als een begeleidend traject tot zelfstandig wonen. Dat is in samenwerking met woningcorporaties. En als de jongere het kan bewijzen, om het zo maar te zeggen, dat de jongere dat aan kan om zelfstandig te wonen, dat de jongere daar dingen goed in regelt en leert, dan krijgt de jongere daar een woning van. Dus je begint eigenlijk in een soort gezamenlijk huis of zo, waar je een kamer hebt of iets dergelijks. Ja, Moet ik dat zo is voorstellen? een oud schoolgebouw met kamers erin gemaakt. Gemeenschappelijke ruimtes, zoals keukens, badkamers. En dan heb je je eigen kamer. En daar woon je dan eigenlijk redelijk zelfstandig al. Dus dat was voor mij op 18-jarige leeftijd al een grote stap vooruit. Daarvoor woonde ik bij familie. Hele onrustige situatie voor mij. Daar kwam ik ook niet in verder. Ja, want je zegt net, dit begon al toen je 16 was en je bent pas op je 18e bij Kamers met Kansen terechtgekomen. Dus je hebt 2 jaar eigenlijk in een tussensituatie gezeten. Ja, een situatie wat niet heel gemakkelijk was. Maar daar ben ik doorheen gekomen, daar ben ik uiteindelijk bij Kamers van Kansen terechtgekomen. En van daaruit heb ik mij wel kunnen ontwikkelen op bepaalde vlakken. Ik ben daar zelfstandiger door geworden. Ik heb het huishouden leren doen, in principe. Ja, dat kun je niet als 16-jarige. Of 18-jarige ook niet, trouwens. Mijn financiën heb ik onder orde geleerd te krijgen. En zodoende heb ik daar dus 2 jaar gewoond. 2,5 jaar. En heb ik kunnen doorstromen naar mijn eigen woning. Die ik nu heb, waar ik heel erg blij mee ben. Ja, dat straalt al van je af, zag ik. Hey, heb je intussen tijd ook een opleiding gedaan? Heb je werk? Hoe zit dat? Nou, dat is een lastige situatie. Voor mij persoonlijk,
door de omstandigheden tijdens mijn jeugd heb ik heel veel dingen niet kunnen ontwikkelen die ik wel heel hard nodig had. Ik heb werkplekken gehad, ik heb opleidingen geprobeerd, maar dat is allemaal misgelopen, om het zo maar te zeggen. Op sociaal gebied miste ik heel veel dingen. Qua werken, dat liep allemaal niet goed. En dat heb ik meerdere keren geprobeerd, maar dat is ook meerdere keren fout gegaan. Je hebt mij verteld dat je wel een opleiding voor hovenier hebt gedaan, maar dat is niet je droom om daarin te gaan werken. Ik heb ook weer via de gemeente Maastricht een opleiding en werk als hovenier kunnen krijgen. Dat heeft mij ook in die tijd heel erg geholpen. Daar ben ik toch weer een stukje verder mee gekomen. Die opleiding heb ik gehaald, niveau 1. Maar dat is uiteindelijk ook weer op niks uitgelopen. Daar ben ik ook uiteindelijk niet meer verder in gekomen. Mijn droom zou wel zijn om verder te gaan leren en te studeren, als dat ooit zou lukken. Maar zover ben ik nu ook nog niet. Vertel eens meer, wat zou je willen gaan doen? Wat voor studie, wat voor werkrichting? Het liefst zou ik met jongeren gaan werken. Daar heb ik ook wel ervaringen opgedaan, als vrijwilligerswerk bijvoorbeeld. En dat heb ik tot nu toe altijd heel leuk gevonden. En dat is voor mij ook een stuk voldoender werk als hovenier. Hovenier is leuk werk, maar niet 24/7. Je kweekt liever jongeren op dan plantjes, zeg maar. Ja, eigenlijk wel. Ja. Goed. Hey, zijn er deelnemers die hier iets aan Indy zouden willen vragen? Nee. Niemand. Nee. We zijn Dus helemaal overdonderd door jouw verhaal, denk ik. Nog even dat Kamers met Kansen, hè? Dat is wel interessant. Ik ken het inderdaad hoor, want we hebben het meer plekken in Nederland bestaan, dat soort projecten die heel waardevol zijn voor jongeren, zoals een situatie zoals jij, hè, waar je toch een steuntje in de rug krijgt om weer je weg te vinden, om zelfstandig te leren wonen, soms ook om een opleiding af te maken, om werk te vinden. Hoe gaat dat precies? Hoe kom je daar dan terecht eigenlijk? Hoe werkt dat? nou, hoe ik al zei, ik ben bij de Steigers terechtgekomen. De Steigers is? Project in jongeren begeleiden. Oké. Wat ze precies allemaal doen, dat weet ik ook niet. Maar ik heb in ieder geval begeleiding gekregen van een ambulante begeleider. En die wist toevallig van Kamers met Kansen, die heeft me dat aangeraden, die heeft me daarmee naartoe geholpen. En dat ging allemaal goed. Dan krijg je een soort intakegesprek of zo? Een intake, kijken of het past, kijken of het lukt, kijken of je genoeg inkomen hebt, want het betaalt er ook gewoon een uur. Je spullen met je hebben. Nou, dat lukte allemaal, het ging allemaal goed. En toen ben ik daar gaan wonen. Kom ik daar terecht. Gelukkig. Want dat heeft mij ook veel rust gegeven in de situatie van toen. Ja. Het heeft de situatie van toen een beetje verbeterd. Oké. En nu? Nu heb je je eigen huis? Nu heb ik mijn eigen huis inderdaad. Permanent? Dan kun je gewoon blijven ook? Dus geen tijdelijke... Permanent huurcontract inderdaad. Van een Dus, corporatie? Of, van Servatius uitgekregen. Servatius is een van de partijen wat meewerkt in het project Kamers met Kansen. Ja. Dus dat als je 2 jaar voldoet binnen Kamers met Kansen, dat je goed hebt gewoond, goed aan de regels hebt gehouden, netjes vragen, dan krijg je van Servatius een woning aangeboden. Met urgentie dan ook. Ja. Dus zodoende heb ik die woning kunnen krijgen. Mooi. Nou, gefeliciteerd. Dank je. Je hebt een mooie stap vooruit gezet wat dat betreft. Goed. Hey, dankjewel dat je dit verhaal met ons gedeeld hebt. Ik denk dat dat voor een hoop mensen toch een eye-opener is om te zien hoe
ja, hoe mensen kunnen worstelen met hun woonsituatie en wat dat ook voor ze betekent. Dat geldt ook voor Jantien en dat geldt ook voor André. Allemaal andere verhalen, andere situaties, andere uitgangssituaties. Maar wat de gemeenschappelijke noemer is allemaal dat het hebben van woonruimte, van een plek voor jezelf waarvanuit je verder kan werken om weer aan de toekomst te bouwen, dat essentieel is. En dat is eigenlijk denk ik ook de essentie van waar we het vanmiddag met elkaar over hebben. Van hoe kunnen we zorgen dat in een woningmarkt waarin dat lang niet voor iedereen weggelegd is, waar echt krapte is, je toch dat soort oplossingen kan realiseren. Die van essentieel belang zijn voor mensen. Ik heb al gezien dat geen nieuwe vragen bij de deelnemers oproept. Iedereen zit waarschijnlijk nog een beetje na te shaken over deze verhalen. Fred Bunk, jij zit nog achter mij. Wat heb jij geleerd van vanmiddag? Kun jij nog een microfoon bemachtigen en ons even... Wij begonnen deze sessie met zeg maar meer de beleidsmatige insteek. Hè, van hoe ga je daar nou als gemeente mee om? Hoe ga je je woningprogrammering inrichten? Wat leer je van zo'n onderzoek? Die microfoon staat niet aan. Oh, nee, ik ga het ook niet doen. Wil jij misschien even wisselen met Fred? Dat Fred nog even deze... Nee. Sorry, deelnemers, dit was even een technisch probleempje, maar we hebben inmiddels beeld en geluid voor Fred. We zijn vanmiddag deze sessie begonnen met meer de beleidsmatige afwegingen van hoe zit je daar nou als gemeente in, wat wil je weten van dit onderwerp. Fred, als jij nou deze verhalen hoort van al deze mensen, wat is jou dan bijgebleven? Wat denk je? Allereerst natuurlijk denk ik, valt op, het zijn allemaal indringende verhalen op hun manier. Sommigen zitten in een prettige situatie op dit moment, anderen helemaal niet. Iedereen heeft zijn eigen individuele, hele krachtige verhaal. Wat mij eigenlijk het meeste opvalt, wat voor mij een beetje de rode draad is, misschien met uitzondering van André, maar ondanks het woord spoed wat we erop plakken, is dat er bij de meeste mensen een flink aantal jaren voorbij gaat voordat er een permanente oplossing is. Laat staan dat er al een permanente oplossing is. Dan denk ik, dat vind ik wel opvallend, dat het erg lang duurt voordat er een andere situatie bereikt kan worden. En dat zit in een combinatie, denk ik, van allerlei organisatorische dingen en in combinatie met persoonlijke omstandigheden. Maar dat blijft me dus het meeste bij. Denk ik, het zijn zware verhalen die je hoort. En het is niet eventjes een weekendje in de penarie zitten, maar het gaat echt over een hele forse tijd dat je hiermee moet worstelen. Ik denk dat het belangrijk is voor geestelijke en lichamelijk welzijn van mensen dat je dat soort periodes zo kort mogelijk houdt. Dus ik realiseer me terdege dat de hele woningmarkt is natuurlijk een moloch die je ook niet van vandaag op morgen kan veranderen. Maar het is voor mij wel een extra impuls om toch echt heel goed en ook snel met die flexconcepten te komen. Ik denk echt dat ze noodzakelijk zijn om deze problemen kunnen we niet voorkomen. Ze zullen altijd ontstaan. Er zullen altijd, ben ik ook eerlijk in, altijd mensen tussen de wal en het schip vallen. Elke regel die je bedenkt, zijn er altijd mensen die niet aan die regel kunnen voldoen of onder een uitzondering kunnen vallen. Maar ik denk wel dat we een poging moeten doen om die tijd die er vaak mee gemoeid is, om te kijken of we die kunnen verkorten. Dat is voor mij de belangrijkste les die ik eruit haal uit de verhalen. Oké, dankjewel. Nou, daar gaan we deze sessie dan ook mee afronden. Alle mensen hier in de zaal heel hartelijk bedankt. André, also thank you very much for telling your story. Jullie ook heel erg bedankt voor het delen van jullie verhalen. Best heel persoonlijke dingen ook. Daar hebben we een hoop van kunnen leren. En Fred heeft het denk ik heel mooi samengevat wat daar de lessen ook uit zijn. Dat is het programma voor vanmiddag. Daar gaan we nu mee stoppen. Morgen zien wij u of misschien ook wel andere deelnemers opnieuw voor een sessie waar we meer aan de oplossingen gaan kijken. Van wat kunnen we nou met verplaatsbare woningen snel realiseren. En donderdag is er opnieuw een sessie die gaat over de locaties waar je zoiets zou kunnen doen. Dus ik hoop de deelnemers daar weer te treffen. En daar laten we het voor dit moment bij op deze maandagmiddag. Tot ziens.